Hoi, ik ben Annabel Splinter van de Persoonlijke Gezondheidscheck en ik ga je vandaag meer vertellen over onze meest gestelde vraag. Wat gebeurt er met jouw persoonlijke gegevens of de gegevens van je werknemer? Dat natuurlijk allemaal in het kader van de nieuwe AVG. Eerste zaken die voor jou als deelnemer belangrijk zijn om te weten over de nieuwe AVG. Zo is het zo dat bij de Persoonlijke Gezondheidscheck al jouw gegevens ook echt persoonlijk zijn. Niemand heeft daar inzicht in. Je werkgever niet, je zorgverzekeraar of andere verzekeraar niet en zelfs ook de werknemers van de persoonlijke gezondheidscheck niet. Verder is het zo dat een onderdeel van de persoonlijke gezondheidscheck naast de online vragenlijsten ook een checkbox is. Die stuur je per post, zodat er bijvoorbeeld je cholesterol getest kan worden en je diabetesprofiel. We zorgen ervoor dat die persoonsgegevens van jou niet over de post gestuurd worden. Dat gaat allemaal gecodeerd. En zo zorgen we er samen met jou voor dat je gegevens ook echt persoonlijk blijven. Doe jij mee aan de persoonlijke gezondheidscheck via je werkgever, dan hebben we ook een aantal aangescherpte afspraken die we maken met je werkgever. Zo is het bijvoorbeeld zo, om jou uit te nodigen voor de persoonlijke gezondheidscheck, dat wij gebruik maken van werk-e-mailadressen. Om deze e-mailadressen te krijgen, sluiten wij samen met de werkgever een verwerkersovereenkomst. Deze sloten we in het verleden ook al, maar door de AVG is die net even wat aangescherpt. Zo is het bijvoorbeeld ook zo dat we een speciaal klantportaal hebben ontwikkeld, waarmee we ook die uitnodigingen naar jou persoonlijk nog veel beveiligder kunnen versturen. Verder is het ook zo dat jouw werkgever een groepsrapport krijgt op macroniveau, geanonimiseerd, zodat de werkgever ook weet van hoe staat het er nou voor in de organisatie. Dit gebeurt alleen op macroniveau, zodat het niet terug te herleiden is naar jou als individu. Wil jij nou meer weten over de persoonlijke gezondheidscheck en ook over de AVG en wat dit allemaal betekent voor jouw eigen rechten? Kijk dan ook nog even in onze blog. Daar hebben we alles uitgelegd over hoe het ervoor staat en wat je allemaal mag weten.